Zeven jaar geleden dus is het dat een Nederlander nog, ik herhaal het, de Amstel Gold Race won. En nu komt de winnaar uit. Deze twee. Hierop of ja. Den Bakker. Ja, hier zit Bartoli in de tang en die weet het. Want de wind staat op kop. Je moet dus tactisch manoeuvreren in de sprint. En lang rustig blijven, kalm blijven. Hamburger geeft af, dat hebben ze goed gezien nu. Ze hebben nu ook ingezien dat het gevaar te groot was door voluit door te rijden. De wind staat op kop. En die waait behoorlijk. De laatste honderden meters voor German en Den Bakker. Maken we het mee dat de opkomst van het Nederlandse wielrennen wordt bekroond? De drie gaan nu volaan boven het beeld. Nu moet German op een hele grote verstelling aangaan. Dit doet Den Bakker goed. Dit doet hij goed. Hij komt in het wiel en waar kan hij ernaast gaan komen? Oh, German voorop. Den Bakker in het wiel. De achtervolgers komen er niet meer bij. German op Den Bakker. German blijft het houden. German wint voor de tweede keer. Het verschil is een halve wiellengte. Het is weer een casino-overwinning. Het is weer German. Eerst klopt hij Bugno, dat is een tijdje geleden. Dan doet hij het met Den Bakker. En hier komt Michael Bogaert aan. De ereplaatsen zijn mooi. Bartoli kijkt ze aan. En Bartoli zegt, ja, jullie met mij spelen. Ja, en dat handgebaar. Kijk eens, ik vlieg erover. Bartoli 3, Bogaert 4. Hamburger 5. En dat zijn de eerste 5 van deze Gold Race. En hier komen de geslagenen van de laatste klim. Pierre Domenico komt daar achteraan voor Dufault.